Het is lekker druk. Het is net dat we helemaal donderen worden, maar betekent dan denk je van nou, dit wordt een leuke zomer. Het binnen mooie weken voor het museum het Fiskershuske in Moddergat. Het waar is goed en het geldt ook voor het aantal toeristen. Nederlands kom je het meest natuurlijk. Hè? En het is al je mond-tot-mond reclame. En zo kwam je ook op Bonnefoy. Dat denk ik, hé, wat is dit? Een museum, even hutje. En dan is gewoon een hele verrassing dat we dit hier vinden kunnen. Er is zo'n de coronaperiode wel wat verloren in het museum. Er worden tenij minder roenleidingen doen. Dus meidje meesken zelfs een slag door de huskes. Dat maakt het qua personeel wat makkelijker. Je kiest al maar 1 man minder. En dat scheelt een heel een, want vrijwilligers, dat is een heel groot probleem. Toen na die coronatijd, ben eigenlijk een hele grote mensen op oude leeftijd binnen ophouden. Gelukkig kwamen er Orlilien extra handjes bij van vrijwilliger Saskia. Zij wennen voor hinnen in Amsterdam, maar helpt nou in Moddergat. En zij had ook voort een orenbijdrage leveren. Wat mij opviel was dat niemand in de rokken liep van de vissersvrouw. En ik hou wel van een verkleedpartijtje. Dus toen ben ik maar eens achter de naaimachine gekropen en heb het een en ander in elkaar genaaid. Nou, dit is het resultaat. Het Fiskershuske komt de simmerperiode zo wel terug. Opbloot het soms puzzelen, maar het rooster. Otters zien zeker, ja, dan met de rest bijspringen. Dat is het voordeel van mijn collega en ik, die wij hier dichtbij. Dus we kunnen snel even ons uitleen komen.